1 jaar BBB aan de macht. Bij Zorgzaam bleek het niet goed te zijn gegaan met de financiën. En er gebeurde meer deze week in Zeeland. Huisartsen, dorpsraden en inwoners van Schouwen-Duiveland vinden het een zeer slechte zaak als de polykliniek in Zierikzee sluit. De directie van ziekenhuis ADRZ is dat van plan in verband met de hoge kosten van de kliniek en een personeelstekort. Maar de sluiting stuit op het eiland op veel weerstand. Ja, dat zou ik heel erg vinden. Ja, dat zou toch eigenlijk zonde zijn? Dat zou ik heel jammer vinden. Want het is toch wel makkelijk dat het zo in de buurt zit. Voor de rest heb je niks in de buurt om de zorg te krijgen voor ouderen, zeg maar. En ik vind het al beperkt dat je ergens terecht kan. Want het is voor de mensen toch wel makkelijk dat het dicht bij huis is eigenlijk, dus vandaar. Unaniem zijn de reacties op de parkeerplaats van de Victoria Kliniek in Zierikzee. Als het ADRZ de plannen doorzet om hier weg te gaan, dan zou dat hard aankomen bij de inwoners van het eiland. De dorpsraad van Zonnemer wil de kliniek behouden en is daarom een petitie begonnen. Van ja, dit kan gewoon niet. 35.000 inwoners, daar gaat het om. Plus nog eens een keer een heleboel toeristen in de zomer. Ja, dan kom je tot 100.000 of misschien wel tot 100.000 plus. Die allemaal moeten reizen om als ze iets gaan mankeren. En ja, dat is gewoon geen optie. De petitie voor behoud van de kliniek wordt breed gesteund. We willen echt gezamenlijk optrekken. Dus we hebben eigenlijk vorige week meteen nadat de berichtgeving ons ter oren kwam dat deze voorgenomen sluiting eraan zat te komen, hebben we alle andere dorps-, wijk- en stadsraden hebben we aangeschreven en gevraagd dat ze ons willen steunen, zodat we gezamenlijk kunnen optrekken. En daar is een hele goede respons op gekomen. Dus eigenlijk het gros van de dorps-, wijk- en stadsraden die ondersteunen de actie. Weerstand dus vanuit de inwoners van Schouwen-Duiveland. Maar ook de huisartsen hier op het eiland hebben moeite met het voorgenomen besluit. Ja, kijk, de acute zorg is gedekt, hè, dus we hebben het over planbare zorg. Dus we lopen in die zin geen gevaar. Maar het is wel een stuk service, ook vanuit het ADRZ, waar de afgelopen jaren heel veel over gesproken is. En waar de afgelopen jaren ook op enig moment nog wel de intentie heeft gelegen om de zorg op Schouwen-Duiveland te behouden. Dus is het jammer dat er nu alsnog zo'n beslissing als deze genomen wordt. Het ADRZ zegt dat het gaat om een voorgenomen besluit, dus dat het nog niet zo ver is. De petitie van de dorpsraad kan nog tot april ondertekend worden. Het advies om geen vis en garnalen uit de Westerschelde te eten vanwege te veel PFAS wordt niet aangepast. Ook niet nu uit onderzoek blijkt dat vissen en garnalen uit de Westerschelde-monding ook te veel PFAS bevatten. Sinds belangenorganisatie Delta Zuid in 2022 zelf garnalen liet onderzoeken in de Westerschelde, geldt er een negatief vangstadvies voor garnalen vanaf de lijn Vlissingen-Breskens tot aan Antwerpen. Ook het RIVM raadt het eten van garnalen en vis uit de Westerschelde af. Vorige week kwamen de resultaten van metingen uit 2023 naar buiten. En daar werd duidelijk dat ook in de rest van de Westerschelde te veel PFAS in vis en garnalen zit. Voor de vissers een slecht bericht, want dat advies dat kan door dit onderzoek niet veranderen. Dus dat moet voorlopig nog zo blijven. Het onderzoek is de zoveelste tegenslag voor de vissers. En hoewel er op de Westerschelde niet heel veel wordt gevist, treft het toch een flinke groep vissers. Het is voor toch een 15, 20, 25 vissers is dat behoorlijk schadelijk. Ondanks dat er nu ook ten westen van de lijn Vlissingen-Breskens monsters met te veel PFAS zijn aangetroffen, mag daar toch gevist worden. Want nog niet alles is duidelijk. Dus we moeten daar meer onderzoek naar doen. We moeten met die onderzoekers zelf in gesprek en ook met onze adviseurs. En dan kunnen we kijken wat we kunnen doen. Maar voorlopig houden we de lijn Vlissingen-Breskens gewoon aan. 1 jaar zijn ze nu aan de macht in Zeeland, nadat ze uit het niets provinciale staten binnenkwamen met maar liefst 9 zetels, de BBB. Tijd om na een jaar de balans op te maken. Aan de keukentafel met de boer-burgerbeweging. Welke successen zijn er na 1 jaar geboekt? Het is dus zo dat wij liever sneller zouden gaan, maar dat we erachter komen dat we in een proces terechtkomen waarin dat toch soms wel eens wat tegenvalt om gelijk stappen te zetten. En er is de erfenis van genomen maatregelen, zoals de ontpolderde Hedwige. Toch een beetje tweeledig, een beetje dubbel gevoel. Enerzijds natuurlijk als agrariër doet mij dit ook wel wat. Hè. We staan hier in een polder die opgeofferd is, zeg maar, en onttrokken is aan de landbouw, aan de voedselproductie. En dat doet mij wel zeer. En de andere kant? Ja, de andere kant. Ik heb het nu in mijn pakket als portefeuillehouder.
En dus moet de BBB voort met de bestaande situatie in de Hedwige. Terwijl de partij in verkiezingstijd nog had beloofd om een nieuwe dijk aan te leggen en de Hedwige opnieuw in te polderen. Maar ja, dat heb ik ook wel eens geroepen. Eigenlijk ook gewoon in het beter weten dat het eigenlijk gewoon niet meer haalbaar is. Deze stappen, dat is nou... Jij hebt het toen geroepen? Ja, BBB is natuurlijk voor extra vruchtbare landbouwgrond en voedselproductie vinden wij heel belangrijk natuurlijk. Maar ja, we moeten realistisch zijn. Dit is een afspraak die toen gemaakt is, die beslissing is toen genomen. Dus deze polder, dat is natuurlijk, ja, die gaan we echt niet meer terug Dat inrichten. zit er niet meer in, die verkiezingsbelofte die er toch was. Dat zit er niet meer in. Het voelt heel dubbel en laat het een boodschap naar de toekomst zijn dat dit dus nooit meer nog eens mag gebeuren. De grote winnaar van vanavond, de Boer-Burgerbeweging met 9 zetels. De verkiezingen leverden de BBB 9 statenzetels en 2 gedeputeerden op. Een kwart van de zittingsperiode is inmiddels verstreken. Wat moet er over 3 jaar zeker zijn bereikt? Ons speerpunt was aandacht voor het platteland en dat moet echt bereikt zijn. Dat we gewoon een samenleving hebben zonder polarisatie, waar iedereen mee kan doen en betrokken is. Wat ik echt wel voor elkaar wil krijgen, en dat is ook eventjes vanuit mijn eigen portefeuille natuurlijk, hè, absoluut voor de landbouw, een volhoudbare landbouw vind ik ontzettend belangrijk. Dat is nou ja, voor mij persoonlijk dan nummer 1. Fruittelers mogen voor 1 keer een verboden bestrijdingsmiddel gebruiken. Dat heeft landbouwminister Adema besloten na aandringen van onder meer de Zeeuwse Provinciale Staten en Bevelandse gemeenten waar veel fruittelers zitten. Het middel Raptol is het enige wat helpt tegen de appelbloesemkever, volgens de telers. Het kevertje zorgt ervoor dat er amper nog appels groeien. 7 jaar cel en TBS met dwangverpleging. Dat eiste het Openbaar Ministerie tegen Johnny de W. Hij zou meer dan 30 meisjes hebben afgeperst via social media, onder wie 2 meisjes uit Zeeland. Het OM riep de slachtoffers op zich vooral niet schuldig te voelen. Aan vele keukentafels werd er al door ouders met hun kinderen gesproken over de online gevaren van het delen van seksueel getint materiaal met onbekenden op het internet. Hopelijk leidt de mediabelangstelling van de afgelopen dagen ook weer tot nieuwe gesprekken. En realiseren slachtoffers van dit soort feiten dat zij slachtoffer zijn en zich niet hoeven te schamen. In totaal zou Johnny de W 172 slachtoffers hebben gemaakt. De energierekening gaat omhoog als er 2 nieuwe kerncentrales in Borselen komen. Dat zegt energie-expert Wim Turkenburg. Hij denkt dat op die manier de miljarden die de centrales gaan kosten deels zullen worden terugverdiend. De bouw van deze kerncentrale ruim 50 jaar geleden kost ongeveer 117 miljoen euro. Die tijden zijn logischerwijs voorbij. Eventuele nieuwe kerncentrales gaan sowieso tientallen miljarden kosten. De bedrijven die de kerncentrales bouwen lopen ook een financieel risico. Want wat als er veel energie van bijvoorbeeld zon en wind wordt opgewekt en de prijs dus laag is, maar je hebt wel miljarden geïnvesteerd in nieuwe kerncentrales? Dan verdien je die lastiger terug. Daarom hebben verschillende kerncentrales de afgelopen jaren een afspraak gemaakt met de overheid. Ze krijgen een vaste prijs, ook als de stroomprijs op dat moment laag is. Professor Wim Turkenburg is een expert op het gebied van kernenergie en verbonden aan de Universiteit van Utrecht. Volgens hem is de kans ook groot dat de nieuwe kerncentrales voor een belastingverhoging gaan zorgen. We hebben dat een keer eerder gedaan, toen de reactor in Kalkar moest worden gebouwd. Nederland deed daar voor 15% aan mee. En we hebben toen in Nederland een Kalkarheffing gehad. Ik denk dat zo'n soort aanpak ook voor Borselen bedacht zal gaan worden. Dat maakt de totale bouwkosten uiteindelijk een stuk goedkoper. Dus in die zin heeft dat voordelen. Bij de invoering van de Kalkarheffing in de jaren 70 steeg de elektriciteitsrekening van een Nederlands huishouden met 3%. Op dit moment betaalt een gemiddeld huishouden €63 per maand aan elektriciteit. Het ministerie van Economische Zaken wil nog niet vooruitlopen op welke manier ze de kerncentrales gaan financieren. 3 bedrijven zijn bezig met een onderzoek of zij de kerncentrales willen bouwen en onder welke voorwaarden. De uitkomsten daarvan willen ze afwachten. Laatst werd bekend dat de Tweede Kamer graag 4 in plaats van 2 nieuwe kerncentrales zou willen. De vraag is of die in Zeeland zouden passen. Op die plek zelf zal dat heel moeilijk zijn. Ik denk misschien zelfs onmogelijk. Maar er waren in het verleden, in de jaren 70, plannen om naast de Borselencentrale 8 kerncentrales in van de grootte van Borselen. Dus er waren in de jaren 70 plannen om daar heel veel grote, Borselenachtige centrales neer te zetten.
Dus ik acht het niet denkbeeldig dat daar in Morselen nog 2 bij komen, bijvoorbeeld. Naast die 2 die al nieuw neergezet worden. Het besluit of er überhaupt 2 nieuwe kerncentrales in Zeeland komen, wordt in 2025 genomen. Kinderen waren ook wel een beetje van slag. De onderwijsinspectie is niet te spreken over de kwaliteit van onderwijs op het Lodewijk College in Terneuzen. De VWO-afdeling heeft een onvoldoende gekregen en de HAVO zelfs het predicaat zeer zwak. Volgens de school zelf is dat best te verklaren. 5 jaar geleden hebben we de fusie gehad. Daarna is corona uitgebroken. Nou, dat helpt ook niet mee om een goede nieuwe teamvorming te doen. En daardoor sta je eigenlijk al op een stukje achterstand. De kwaliteit van de lessen is niet altijd wat het zou moeten zijn en leerlingen doen te lang over het behalen van hun diploma. Gerard den Beste is door de school binnengehaald om weer orde op zaken te stellen en is optimistisch. Ik ken deze school van binnenuit inmiddels heel erg goed. Ik zie de power die de collega's hebben, ik zie de power wat het management heeft. En ik heb het volste vertrouwen dat wij over een jaar aan de inspectie laten zien dat we de slag gemaakt hebben die we moeten maken. Een opvallend verhaal deze week. Het protest van de Rotterdamse rapper Ronnie Flex. Hij ligt in de clinch met zijn platenmaatschappij omdat hij naar eigen zeggen op jonge leeftijd een zogenoemd wurgcontract heeft getekend. Zijn carrière is een groot succes, maar het geld gaat volgens hem vooral naar zijn platenmaatschappij. Hij wil nu andere jonge artiesten waarschuwen. En die boodschap kan ook hier in Zeeland op bijval rekenen. Ja, ik vind wel dat je zeker jonge opkomende artiesten daarvan bewust moet maken van weten wat je ondertekent. Al een aantal jaar adviseert ze jonge talenten voor Pop aan Zee. Ook zij heeft soortgelijke situaties als die van Ronnie Flex voorbij zien komen en weet hoe belangrijk het is om de kleine lettertjes te lezen. En als je eens in aanraking komt met een boekingskantoor of een label, laat het altijd checken door je ouders, door een vriend, door Pop aan Zee, door een jurist voor mijn part. Maar het is echt belangrijk om gewoon te weten wat je tekent. En het draait volgens haar om vertrouwen. Weet wie je voor je hebt tijdens de onderhandelingen. Want als het niet goed voelt, dan gaan er al alarmbellen rinkelen. En let bijvoorbeeld op de duur van het contract of kijk eens naar de percentages. Kortom, haar advies en dat van Ronnie Flex is duidelijk. Check, check, dubbelcheck. Zorgzaam heeft over 2023 een verlies geleden van 11 miljoen euro. En dat had voorkomen kunnen worden. De raad van bestuur van het ziekenhuis steekt deels de hand in eigen boezem en erkent dat ze steken heeft laten vallen. Dat we een zwaar jaar zouden hebben, dat wisten we. Door al die specifieke omstandigheden. Maar dat het nog erger is dan gedacht, dat hadden we moeten voorkomen. Dus dat reken ik ons aan. Ja. En het is niet goed, want zo'n negatief financieel resultaat, ook al is dat het eerste sinds 8 jaar, dat is schadelijk voor dat vertrouwen. En dat moet niet. Mensen moeten erop aankunnen. Zorgzaam is onze organisatie, die levert de zorg als we het nodig hebben. Dat is ook zo, dat wil ik hier nog een keer benadrukken. Dit is een uitzonderlijk jaar, lessen geleerd, aan de gang. Ondanks dat de directie blijft zeggen dat de patiënten weinig zullen merken van de bezuinigingen, maken die zich zorgen. Ik vind dat heel vervelend en heel erg, want ja, het gaat toch ten koste van de mensen. Hè? Zorgzaam is hier het enige ziekenhuis in de buurt en het voorziet echt heel erg in een behoefte. Het is jammer, want waarschijnlijk gaat het toch wel ten koste van de zorg. Maakt u zich zorgen over de toekomst? Nou, ik denk het wel. Want het wordt alleen maar minder. Dus er gaat veel geld naar andere dingen, maar naar de zorg veel minder. Kan Zeeland iets doen tegen schepen die de sancties tegen Rusland omzeilen? Deze week bleek dat schepen die Russische olie vervoeren op de terugweg tanken in Zeeland. Volgens het NRC zijn het oude olietankers die ook nog eens slecht verzekerd zijn. Maar de veiligheid is het probleem niet, volgens de loodsen die de schepen begeleiden vanuit Vlissingen. Alle schepen die hier komen olie laten, die worden voorzien van een loods, omdat ze onder de loodsplicht vallen. Wat wij niet zien is een stijgende lijn in het aantal meldingen van wantoestanden aan boord of slecht onderhoud. Dus wij hebben niet indicaties dat het hier gaat om schepen die echt in slechte staat zijn en die eigenlijk niet geschikt zijn om op zee te varen. Wat voor gevoel stappen jullie aan boord als je weet van, goh, ja, deze omzeilen eigenlijk een soort van de sancties? Ja, dat is tegen wil en dank, denk ik wel. Een schip wat toelating krijgt hier valt onder de loodsplicht, moet voorzien worden van een loods. Dus die verplichting hebben wij ook om dat te leveren als zeg maar de verzelfstandige organisatie.
Maar ja, natuurlijk als je behoort uiteindelijk dat je onderdeel bent geweest van het omzeilen van sancties, dan geeft dat natuurlijk nooit een goed gevoel. De problematiek kwam vandaag kort ter sprake in Provinciale Staten. Verantwoordelijk gedeputeerde Dick van der Velde vertelde dat hij contact heeft opgenomen met Den Haag. Daar is vanuit dit huis ambtelijk de vraag gesteld van welke acties hebben jullie in je hoofd om hier mee aan de slag te gaan. Daar zijn ze zich op aan het beraden en daar zal eerdaags een antwoord op komen. Ook de voorzitter van de veiligheidsregio heeft vanuit zijn hoedanigheid contact gezocht met het Rijk. En wel met het ministerie van Justitie en Veiligheid om te vragen op welke manier zij met deze zaken omgaan. Ook zijn er door verschillende statenfracties vragen gesteld. Voor onze eigen omgeving is echt de zorg voor een milieuramp de allergrootste zorg. Als daar olie weg gaat lekken, ja, dan heb je echt een heel groot probleem, gewoon in Zeeland. En we vinden ook dat de sancties serieus moeten worden genomen. Ook daar hebben wij als provinciale overheid de verantwoordelijkheid in om te zorgen dat ook de sancties naar Rusland worden nageleefd. Goed dat het aan het licht gekomen is en vervelend dat het gebeurt. Want ja, dan zouden we indirect meewerken. Of zelfs direct aan het bekostigen van een oorlog in Rusland. Heeft u enig idee of de provincie hier wel iets aan kan doen? Ja, dat is altijd de vraag wat voor middelen hebben wij als provincie. Maar je kunt sowieso als provinciale overheid druk uitoefenen bij collega-overheden en bij instanties. Ja, we gaan er niet over, maar ja, dat is zo belangrijk voor Zeeland. Stel dat er zo'n milieuramp ontstaat, ja, je moet hier wel volle bak aandacht aan geven. Als er aandacht voor is de kans veel groter dat er iets mee gebeurt als dat niemand het opmerkt. Dus ja, dat is ook onze rol. Hè. We zijn ook volksvertegenwoordiger. Dus in die zin vertegenwoordigen wij ook de Zeeuwse bevolking en brengen de zorgen richting Den Haag. Het is nu dus wachten op antwoorden op de vragen die gesteld zijn aan het ministerie en gedeputeerde staten. Een directe oplossing ligt dus nog niet voor de hand. En dit was Zeeland de Week. U bent weer helemaal op de hoogte. Fijne avond.